Het zinsje schijnt in eerste maar, de day after. Het is nog net helemaal bekend wat elk lot wurg is. Maar één ding is duidelijk, de kassa's drinkelje. Het gaat juist maar over één onderwerp is van hem laten. En wat denken we nou, wat zijn lot aan zijn opsmiet? Meestal weer het zo, deze dagen dan is de eerste de beste wensken. Maar nu is het zo van, hij maakt een lot. Ik ga heel laat, maar wie bezit je het op deze manier? Ja, een hele lekkere hamburger. Hè? We spelen er een beetje op in wat er hier gebeurt in de eerste maar. Heb je er al een paar van verkocht? Nou, het gaat nog net heel hard. Ze lezen er krijgt in. Vreed weten de mensen hoeveel yield ze nou echt krijgen. Maar juist er weer al één groot feest in het dorp. Hoeveel lotten hebben we? 1. En? Draaien. Hoe draai je? Ja, ik ga eraan. Het niet. Maak het Jilt gelukkig? Denk ik nou. Het maakt het leven wel makkelijk. Een beetje perenbaaien, goed hè? Je wordt net in de zwem, maar een beetje perenbaaien, goed. Je mag het net gelukkig, dat is misschien wel weer. Wat zin een peerton extra. De grote haatprijzen zijn al wel bekend. Ze voelen op de postcode 9261 XC. Ja, wanneer kwam je hem erachter dat je iemand won hier? Die zoon en schoonzoon. Dat de pascode gewoon 9261, maar verder is net. Ach ja, dan valt er wat in. Maar ik ga net droom dat de hoofdprijzen. Echt net. Je mag het net gelukkig, dat is mooi dat ik er meer van hier. Nou had ik begrepen dat je geen lot had. Hoe viel dat? Zwierkut. Echt zwierkut. En een vriendin van het ik in Jesse maar? Ja, ik heb wel een lot. Ja. Maar ja, we zijn al zo lang vriendinnen, dus dat maakt het niks uit, hè?